Goeie vierlepopleiding Driels betelt hem uit. Dreegparcours bij FK bekt soort ruters op. De favorieten Frolis PC rijdt je in vorm. Dit is de sport van Mandy 12 augustus. In Blijen wie een protte kabale rond de sneu, want daar wie de vrije cross der onverwachte zaken baden. Ik daarvan een verslag in deze uitsturing. De 57e editie van het FK Vierleppen giet de boeken in als een verrassend kampioenschap. De stevige winst zorgde ervoor dat tal van topfavorieten naast de titels griepen. Uitzondering weer topklasser Bart Helmholt, die het voor de 6e keer Fries kampioen was. Alle oortitels gingen naar Driels. En in Driels gingen de winnaars net op de Boerenwijn, maar daar stappen de kampioenen op het scootje van Johannes Hopma. Applaus voor de kampioenen 2000 trekken. Een super leerweekend voor Driels. Vreed al 3 winners op het jeugd-FK en sneun kwamen er nog eens 3 titels bij in Weensum. Het zijt wat hoe de leervereniging die al jaren dwaande is de sport en alles eromheen naar een heger plan te tillen. Wij noemen oud topleper en gastcommentator Henk Skiewink uit om bij de kampioenen van het 50ste FK nij te praten. Tom, Ja, nou zie je weer mooi op het scootje van Hopma. ja. Hoe hast u juist het FK beleven? Ja, dat was vooral raar, verbazing. Want ja, ik ging daarheen met het gevoel van, nou ja, Bobby die is favoriet en ik zie wel hoe het gaat. En dan aan het eind van de dag dan heb je toch weer die krans om mijn nekken. Tom Hoekstra. Waar de sprong. Kan hij hem zelf nog verbeteren? En nou pakt er helemaal de hichte in. Oh ja ja. Daar is dan duidelijk de dikke centimetersprong in die jongensgroep. Bed wel op zitten te wassen. Ik had het zelf ook net denken kennen dat ik nou deze titels zou maar pakken koos zoeken. Maar nou, ik had het op de toto. Ik had net iemand voorspeld dat ik bij de jongens winnen zou. Dus ja, wel heel erg verrassend. Nou Hans en Klaske zitten we dan op het scootje. Hans, hoe hast u juist het FK beleven? Nou, in principe hartstikke mooi natuurlijk als een titel winst. Dan is dat toch ja, een van de mooie wedstrijden die is winnen in het hele seizoen. Hans-Hugo de Boer. Maar ziet waar de sprong en dit zit er beter uit. Dit zit er volle beter uit. En ja, dit begint er op de liedje. Zo kennen we deze jongens. Dit kiezen echt. Als je topfavoriet binnen, dan moet je het altijd maar weer maar uitzien. En ja, als je geen topfavoriet binnen, dan krijg je wat minder spanning. En dan kan je lekker springen. En Klaske? Ja. Hoe hast u juist het FK beleven? Nou, ik vond het hartstikke mooi om te winnen. Mijn eerste titel natuurlijk, na het Friese titel. Dus dat was hartstikke mooi. Ik hier er wel wat meer van verwachten. Of wat hogere afstand eigenlijk. Ik hier net dacht dat die 34 genoeg zou wezen. Alle eigen met jochten op Klaske Nauta. En kind zij er wat uitslenger is. Zet heuger in en ja, de bal. Wat is het verband tussen een FK en vakantie op Canada? Het verband, nou dat is wel moeilijk. Nou ja, ik zou zeggen Henk Skiewink. Die had dat ik een keer die week naar Canada en hier toen ik woon. Dus dan neemt het al een Henk Skiewinkje. Dus ja, ik weet net dat het echt een verband is, maar ik heb wel lekker vakantie gevierd en het werkt toch. Maar ja, dan je met de jaren. Beide kampioen, Ja. een steltje. Dat, nee, volgens mij is dat nog nooit bad op een FK, sowieso net. Nee, Dus hoe is dat nou om met elkaar het kampioenschap te vieren? ja, dat is een dubbel zo leuk natuurlijk. Ja, de eerste elkaar passie toch, hè? En dan is het wel vol makkelijker. Ja. Bart, Weensum, Juster, FK, hoe hast u dat beleven? Hoe ik dat beleven? Ja, toch bijna zenuwachtiger nog als voorgaande jaren. En daarom kan ik dat nou net helemaal uitlezen, maar ik wil juist voorafgaan Hans Broer. En ik ben blij dat ik de eerste sprong gewoon hier. Bart Helmholt. De eerste finale sprong. Zet het spel op scherp. Ja, ja. Hij zet het spel op scherp. Ik geef hem naar de 20 meter. En nou is de wedstrijd echt hierbij. Hè. Dit is hoe we Bart Helmholt kennen. Ik ga eigenlijk nog één doel in de carrière. Dat is nog een keer de tweede zilveren pols winnen. En daarvoor zeg ik op 3 keer achter elkaar winnen moeten. Want
ja, ik hem nou net pakt, dan heb ik hem 4 keer totaal moeten winnen. Zo lang heb ik net meer. Dus de enige kans is hem nou 3 keer achter elkaar winnen. Dus hij weer heel belangrijk. Een applaus voor Bart Helmond. Hij wint dus maar 20 meter 82. 22 meter zit hij er nog onder te komen? Ja, hij zit er in ieder geval wel in. Maar of we er rond zitten komen, weet ik niet. Ja, het hele seizoen roep ik al van ik moet graag 1 keer nog wel zo stilstaan als toen in Jaarsveld. Dan pakt hem nog. Dat was bewaard me van volgend jaar. Ja, als dit vat zit verzuurt niet steeds. Maar natuurlijk, ik had dit seizoen, begin van het seizoen ga ik erop met 22 meter wil ik dit seizoen springen. En we gaan nu nog een keer wedstrijd. Dus alles is nog mogelijk. Topfavoriet bij de jongens. Bobby Zwaagman had dit FK de boord mist. Maar hij komt ongetwijfeld waarom bij de junioren. Hier op de plaats bij Hans-Ulko de Boer en zijn orden op Jut Riep. Daar wordt nog vanzelfs even stilstaan bij een bijzonder vierliep weekend voor Driels. 3 wichtige titels in 1 weekend. Oer 14 dagen, dan zullen we weten hoe goed de Drielsters dan binnen op het Nederlands kampioenschap. Maar deze buit, die is alvast binnen. Het wie dreegsneun voor de ruiters bij het FK Springen voor Hinders in Harig. De talrijke springflaters hier net volle te krijgen met het niveau van de deelnemers, maar vooral met het pittige parcours dat er deadline weer troch Bouwer Wietse van der Velde. Tolve deelnemers in de ZZ-klasse die vooral het parcours verkennen. Het is de tweede ronde, maar ze er maar 3 deelnemers foutleers rondgaan. De eerste daarvan weer Peter van der Leij van Watten. Mooi Wometa. Hier neemt ze de laatste hindernissen en ze bloot mooi Wometa foutleers. Ja, mooi gedaan, Petra van der Leij. Dubbel 0. De tweede mooi 0 strafpunten is Volkert Kelderman van de 3 woorden. Mooi Wintervee. Slaagt hij erin om foutleers te blowen, dan binnen we wis van een barrage. En Kelderman jet poer best roem mooi Wintervee. Een nieuwkomeling van de Hingst Perion. En hij houdt de 0. En dus komt er een barrage. Hester Klompmaker mooi ME. Zij wie ek foutleers in de eerste ronde. Deze 8-jarige Mary is een ier in het bezit van Hester. En Verlien hier starten ze mooi ME. Een nieuwkomeling van de Hingst Solitair in de klasse L. En hier van het winter oer naar de klasse Z. En nu al in de ZZ-klasse. Waar die meestal de correcte kampioenschap voor het thuispubliek in Boetenpost. Maar ek Hester Klompmaker is mooi 0 strafpunten terug naar de barrage. En dan wordt het parcours even ombouwd voor de 3 deelnemers. En als eerste mooi dan weer starten Petra van der Leij uit Watten mooi Wometa. Ze docht het een reis te rollen. Eerst de okser. En dan gaat het op naar de stijlsprong. En dan tikken ze de balken on en dat betekent 4 strafpunten voor Petra van der Leij. Dan nog de laatste 2 hindernissen. En dan komt hier een okser volgetrokken, stijlsprong, een dubbelsprong dus. En dan de laatste hindernis. En dan bloot Peter van der Leij steen op 4 strafpunten. Volkert Kelderman dan. En dan gaat het op de eerste hindernis van Volkert Kelderman al mis. Maar er 4 foutleers blijven om in de buurt van Peter van der Leij te blijven. Op naar de stijlsprong. En ik liek als Peter van der Leij maakt hij hier de flater. Dat betekent 8 strafpunten. En dan jouwt hij de bruier aan en doch de grootnis aan de jury. Bloederoer, Hester Klompmaker. En die zal bij jezelf denken, ik neem geen risico's. Gewoon beziekje de 0 te houden en daarmee het Friese kampioenschap binnen daarin. Want zelfs in de routinier in deze discipline, daar toek genoeg voor. Tempo loopt net al te heeg. Komt goed over de hindernis. Dat gaat goed. Dan naar de stijlsprong.
werd beide vorige kandidaten de flater maken. En dat docht Hester Klompmaker net. De routinier uit Boetenpost is goed onderwijs. Dit gaat goed. Dan komt nou de dubbelsprong. Ook zo goed en dan de stijlsprong en goed. Dan is zij een heel eind hinnen, want ze had nog 1 hindernis te gaan voor dit Friese kampioenschap. En daar gaat ze dan echt royaal oer hinnen. En zo wint Hester Klompmaker het zet-zet-springen eenharig. Het stond een pittig parcours, dus we waren wel een soort fouten maken. Maar het lukte ons draaien om zakken foutloos te blijven. En toen moesten we nog even in de barrage. En toen gingen hun keer beide een fout. Dus ik koe een beetje op safe. Maar ik denk, ik kan die fout ik krijgen. Dus ik waar ik net helemaal op safe te gaan. Dus ik heb mooi een beetje tussenwijs zacht. Van mooi een beetje mijn ritme. Vol trok alle peren blijven. Ja, en daarom perfect. Echt perfect. Bij de dressuur in de ZZ Licht gaat het kampioenschap naar Esther Liano van de Harkema. De vrouwenskitsers liepen stadig gewoon naar haar hoogtepunt van het seizoen, de PC. Oer Orelwieken treffen de beste 12 petoeren elkaar in Weidem. Vooral geënt om dat evenement zoeken wij vooruit met de kanshavers. Juster in Haas troffen we de grote favorieten. De petoeren van Iris van der Veen en Lisette Wagenaar worden op Varhans Joen als de favorieten van de PC. Beide wonnen ze dit seizoen 4 vrije formatiepartijen en daarmee hadden ze de meeste overwinnings op haar namen staan. Manon Skeefstra loopt haar er net volle van aan dat de boetenwacht haar petoer de favoriete rol taskoot. De praat is om het veld heen, daar moet je gewoon een beetje voor afsluiten. En gewoon lekker kaatsen, dat is belangrijk. Dus wij gewoon lekker kaatsen, gewoon doen wat we kunnen, dan kunnen wij heel ver komen met PC. De praatjes om het veld, waar had het dan over? Nou ja, gewoon wat je zegt, dat we kansen hebben zijn. Nou ja, klaar, dat is zo. En daar moet je gewoon niet te veel druk om maken. Daar moet je niet over nadenken en zo. Je moet gewoon doen wat je kunt. En niet te veel druk op jezelf zetten. Wielst Fenna Seinstra haar tarret op haar eerste omloop stappen Van der Veen, Visser en Skeefstra al als winnaars van het veld. Ja, wel leuk. En ik maar die oren PC-favorieten gaat het crescendo in Haas. Mooi troch het goede opslagwerk van Lisette Wagenaar Olivia Exai de eerste omloop. Wagenaar is de enige van het parcours die de PC nog net woen had. Van der Graaf woen hem al 3 keer, Seinstra zit op 2 PC-oorwinnings. Voor haar is het een extra motivatie om Wagenaar aan haar eerste PC-oorwinning te helpen. Nou ja, goed, we hebben dat met Margriet gehad, hè? Margriet Koelmans, 2011. Ja, dat is gewoon een heel mooi gevoel als je iemand mee kunt helpen, zeg maar, naar de PC-overwinning. En dat zou natuurlijk voor Lisette ook geweldig zijn. Hè? Maar je doet het ook voor jezelf. Dus we willen gewoon heel graag en het zou kunnen, het zit erin, dus we gaan er gewoon voor. Dan moeten ze wel fit wezen en ik bluwen. Vlien hier miste Wagenaar de PC terug om Brutsen voet en Seinstra rent dit seizoen als koften om maar rechtproblemen. In Haas zit dat de finale plak net in paard, want ze winnen makkelijk in de hele finale. Maar na Oren zit Wagenaar de wol bij. Vorig jaar al een schroef in mijn voet gekregen en daar heb ik nu een beetje last van. Vorig jaar bij de PC wist er de tromblessure net bij. Ja. Hoe ligt dat voor dit hier dan? Oh, dat komt nu wel goed. Er zit nu een schroef in, ik kan niet weer breken. Vorig jaar was het gebroken en nu kan dat niet weer, dus het komt altijd goed. Dat er Vlinie net bij wist, is dat best dan nou extra op baan om daar wat cent te letten? Ja, lijkt mij wel. Ik baalde als een stekker vorig jaar dat ik niet mee kon doen. En, dus heel teleurgesteld dat ik daar niet aan mee kon doen. Dus, Waarom nou het trio van Iris van der Veen? Bij Harren is Sjoukje Visser de enige die weet wat het is om de PC te winnen. De orenbouwer binnen nog jong, maar Visser zocht haar zelfs bepaald net als de mentor van het stel. Nee, absoluut niet. Nee, we zijn met straaien weer weg.
ja, echt een parcours. Ja, we hebben beslissen met je draaien, met je afspraken met je draaien. En misschien omdat ik de oudste ben, misschien wat meer ervaring. Maar, en de PC is een Duitse geen, dus het zei niks. Maar dat wist je, of de middenmast. Ja, dat is weer, ja. Maar ja, je doet met je draaien, hè. Dus met je draaien oppakken. En als ze keert zoals we kennen, dan komt het goed. De finale in Haas gaat dan tussen de beide favorieten van de PC. En dat Elsenier rekkend op een spannende partij is het parcours van Wagenaar oppermachtig. Leonie van der Graaf liet zien dat de farm er is. Het klinkt goed en het past goed. We kunnen een heel soort willen maar elkaar uitzien. Dus we winnen echt een hecht team. Nou, daar zit ik een heel soort voordeel. En ja, we kunnen alle kanten op. Dus nou, zeker wel alle vertrouwen in. Van der Veen eindigt de partij met een bal die het perk net helpt. En zou winnen Wagenaren die maar skiën 4 weersten en 6 fjouwer. Het parcours van der Veen weet dus dat het nog beter maakt oer Oordelwieken. Het moet wat stabieler worden allemaal, wat degelijker om toch wat constanter te presteren. Want die finale, Joert, ja, daar ging gewoon even mis. Ja, dat ging wat te snel, hè? Ja, nou goed, je laat dingetjes liggen die je gewoon moet pakken. En tegen zo'n parcours, die zullen niet veel laten liggen, zo goed als niks. En moet je zelf gewoon goed kaatsen, wil je dat winnen. En wij lieten op dit moment puntjes liggen. En na weekend is de generale voor de Vrouwelijks PC in Akrum. Dan joggen we met de outsiders vooruit op het jaarlijkse hichtepunt in Weidem. Keeper Ruud Swinkels neemt na 2 maanden alweer afscheid van sportclub Cambuur. Swinkels kwam deze simmer oer van PSV om eerste keeper in Ljouwen te worden, maar hij verleerde de strijd van Leonard Nienhuis. De keeper wie botteloorstelt en kon net libje met een reserverol. Sportclub Cambuur en Swinkels had daarom besloten om het contract op te sissen. Sneu wie de 11e editie van de Vrije Cross Blijen. Nou, 10 hier Blijen water no cross op een oorterrein, namelijk aan de One in Holvert. De naam bleef likwijls de Vrije Cross Blijen. Het is een bijzondere cross dat alle jaren weer een grote publiek op aankomt. Om goed alle woorden, hier de vlaag voor het eerste onderdeel van de 11e editie van de Vrije Cross van Blijen. Het blijft altijd een bijzondere cross, want je ziet er toch bijzondere mensen in, bijzondere kleren. Maar bijzondere teksten op bijzondere t-shirts. Hele bijzondere teksten op bijzondere t-shirts. Hey, Jelle B is de rek. En er werd zelfs raced, crossed in verschillende klassen. Ik boeten het veld staat het bepaald net stil. En dit is het te verzinnen. Bekers, een protte grote bekers. En de renners die worden briefd. Zei je dat? En dan kun je wel los, maar een bijzondere racefamilie. Nou, ik ben Immers van der Heijden en ik reed in 12.000 klassen, standaard. Ik ben Joop Velma, ik ben tevens monteur, maar ja, zo nou naar reed dan ik nog wel eens even mee. Dus vandaar word ik even proberen. Ja, en ik ben de huid van Remmer en ik doe het met de oude lul mee. Dus dat is ook wel leuk. Het is een heel familiegebeuren, ja. Riemer, hè? Ja, dat is van 2004 ben we begonnen met rijden. En nou tot nu. En staan we even verder, hè? En dan is er echt nog ergens een vriendinnen, Leuk, die hier actief is? Dat maken we net een vol eerst over had, dacht ik. Oh. Dat kennen we, hè? Ja, dat kies straks vol. Ik heb het gevoel, er hing het hier iets boven dit terrein. Dat werd een mooi zwerk aan, dacht ik. Ja? Ja, hè? Oké, dat wacht je even nog. Dan mag ik naar Jelle B. Hij mag racen in de 2 jaar verlien prepareerde auto voor Omroep Friesland. Word je toch een tikje nerveus van? Ja, het zit wel een spannend uit, ja. Maar ik heb stalen zenuwen. Ja? Nee. Maar ik zei dat als Geert Fortuna het kind, want ik het herkennen, toch? Juist. En Hessel even rondje maken, hè? Ik ga even een rondje maken van een morgen. Ja, dat gaat wel wat langzamer dan deze jongens, dus ik mag er nog wat aan trekken, denk ik. Jelle B dus in de duo-zitter van Omroep Friesland. Hij doet het helemaal alleenig. Hij had wel lef, die jonger. Even lekker insnoeren. Veiligheid voor alles. Ek op de Vrije Cross hield dat. En dan kan Jelle B hem prepareren voor zijn race. En de is los. Jelle B met de Omroep Friesland crossauto. Daar is hij. Maar dan zie je even uit het achterveld staan. Ja, dan komt hij in beeld. Krijgt net laatste, krijgt net... Ja, wel laatste. Dat is een beetje spietig. Maar Jelle B pakt even een chinstander. Opperste concentratie achter het stuur bij de jonger. Maar hij houdt hem goed staande in dat deelnemersveld. Met de speciale Omroep Friesland auto. Ik ben nog wel even inhelven zelfs. Ja, dat gebeurt je als je net al te volle ondervinding hebben.
Maar Jelle doet het fantastisch en wordt hier afvlagen. En kan dan maar in de nederige opluchting de gewoon even in de lof steken. Jelle! Hoe liep dat, Geert? Nou, net volgens mij hier net zo gek wel. Nee. Ging machtig mooi. Ik wil een oorrondje. Hoe is dat een rondje? Krijg net luisteren net volgens mij. Ik weet het net. Nou, ik in het begin ik al een pier inhalen, maar op een gegeven moment toen wist ze zelf weer voor. En dan kwam het reek uit, hè, zegt dat? En dan geven we naar Alida Elzinga, dat is de vriendin van Riemer van der Heijden. Wat hing het haar boven de Hollywood. Hey. Wat? Alida, wil je met me trouwen? Wat erop? Ja. Nee. Ja. Zoals we dat hier een beetje begrepen hebben. Riemer van der Oh nee! Alida, wil je met me trouwen? Ja. Nou Alida, wat vies hiervan? Ja, heel mooi. Super. Het zal je maar gebeuren. Op de vrije cross van Bleia een huwelijksonderzoek van Riemer krijgen. Alida wil je met me trouwen. Ze kwam hem erbij. Skwanheid is erbij. Ze zijn er al hier bij om het te lokwensen. Want elke keer wist dat dit gebeuren zou behalve Alida verzels. En dan komen we bij het moment supreme. Nou, we zijn al 4 jaar hier binnengekomen. Ik moet hier nou graag vragen als ik met me trouwen was. En dat is? Ja. Goh, leven met zijn zin. Dat weer een rap op mijn leven. Ja, Riemer, de leefde kost het de patiënten, maar dan heb je echt wat. Wat romantisch. Dit wie de sport van Mandy 12 augustus. Na je weekend dan ben we er weer en vanzelfs ik alle dagen sport in uw Nijs programma's. Nou dadelijk is er Nijs en Joet. Een heel mooi joent aan wensen. Doeg!